En dus wie het een heel spannend moment voor Martin Winters en ook voor zijn familie. Die vaart mee, die vaart mee. Die vaart ook mee? Ja. Die grote? Op hoop van de zegen giet hij de Waadzee op met het schip van papier maché. Onder begeleiding van Rieks Wettersteert moet veilig de oorde kant hellen worden. Op naar het festival Into the Great Wide Open. We zitten ter hoogte van de Blauwe Slenk 18. Bij een bootje van papier maché. Komen jullie zorg zeg maar de golfslag, zullen jullie iets rekening mee kunnen houden? De omstandigheden binnen ideaal en de golfslag valt echt heel bota. Hoe gaat het? Ja, hartstikke mooi. Ja, Niks aan de hand? geweldig. Nee. Fantastisch. Uiteindelijk gaat het alle jaar dat het sliet jaagt. Ook de haven van Vlieland is geen enkel probleem. En dat is toch zijn opluchting. Nou, we zijn er. En wat gebeurt er na het festival? Ik wil vrij snel weer om. Vanwege het waar, want het wordt alleen nog maar minder verzels in september. Ja, en dan misschien even een eerder rondje terughouden. Ik denk dat het wel goed is om te doen. Dat lijkt het mij wel heel mooi. En dan ik een paar weken sliepen, denk ik, of zoiets. Ja.